Zeeland rekent op geld voor spoor en regionale economie. Het is maandag 16 september. Dit is Zeeland Nu. Stikstofregels kunnen roet in het eten gooien. PVV'ers Bos en Van Dijk moeten opstappen. En AZC moet tot 2025 open blijven. Goedenavond. Het komende regeringsjaar pakt goed uit voor Zeeland. Dat is althans de verwachting van het provinciebestuur aan de vooravond van Prinsjesdag. Maar komt er bijvoorbeeld ook extra geld bij om de enorme kosten van de jeugd- en ouderenzorg te dekken? En dat moet morgen duidelijk worden. Met de pracht en praal van Prinsjesdag komt ook de politieke realiteit met de miljoenennota. De kabinetsplannen voor het komende regeringsjaar. Ook voor Zeeland staan belangrijke punten nu op het spel. Het begint denk ik met het feit dat deze Prinsjesdag in het teken zal staan van hoeveel uitgaven gaat de Rijksoverheid doen. De verwachting is dat men fors gaat investeren in innovatie in het bedrijfsleven. Men heeft het over fondsen en dat zou heel mooi zijn, want met die fondsen kunnen we de innovatie ook in Zeeland versterken. Daar zijn we de afgelopen jaren mee gestart. We hebben geïnvesteerd in het onderwijs rondom Campus Zeeland. We hebben geïnvesteerd in de arbeidsmarkt en dat is allemaal opgestart. Dat verdient een vervolg en ik denk dat dat met die fondsen kan. En collega Ariane Lafort volgt deze dagen Prinsjesdag voor ons. Ariane, deze Prinsjesdag belooft goede zaken, ook voor Zeeland. Ja, de economische crisis ligt definitief achter ons en dat betekent dat het Rijk weer meer geld kan en mag uitgeven. En door een koppeling betekent dit dat provincies en gemeenten ook extra geld krijgen. En vooral die gemeenten die kunnen dat extra geld wel gebruiken. Want ze hebben de afgelopen jaren veel dure zorgtaken van het Rijk moeten overnemen. Hè? Jeugdzorg, ouderenzorg. En dat blijkt de gemeente in de praktijk veel meer geld te kosten dan gedacht. Ja, naast dat extra geld van het Rijk wat eraan zit te komen, bestaat er van dit kabinet al een regiopot van bijna €1 miljard. En ja, dit kabinet dat presenteerde zich namelijk een paar jaar geleden bij het aantreden als een echt regiokabinet. Minder gericht op de Randstad, meer gericht op wonen en werken in de provincies. Zeeland heeft tot nu toe €35 miljoen uit de regiopot gekregen. En binnenkort komt er weer een nieuwe ronde waarvoor Zeeland zich kan inschrijven. Er is best een verlanglijstje. Infrastructuur blijft een hot issue. Speelt ook in Zeeland. We hebben natuurlijk wel de afgelopen paar jaar prachtig mooie projecten kunnen realiseren. De nieuwe sluis in Terneuzen die nu gebouwd wordt, de Traktaatweg, de Sloeweg. Maar we hebben nog een grote wensenlijst. En een daarvan is bijvoorbeeld de aansluiting van het spoor van de haven van Terneuzen naar richting Gent, aan de oostkant van het kanaal. Het zou mooi zijn als daar ook bijvoorbeeld toezeggingen zouden voorkomen, maar ook andere infrastructuurprojecten zoals de Zanddijk in Ierseke of de Deltaweg, noem het maar op. Er zijn verschillende wensen nog. Maar ook andere Zeeuwen zijn benieuwd naar deze Prinsjesdag, zoals de Zeeuwse Milieufederatie. Hoeveel geld geeft het kabinet aan mensen die zonnepanelen aanschaffen of elektrisch willen gaan rijden? En hoe voorkom je dat Zeeland wordt volgebouwd met vakantieparken? Er ligt al een landelijke kustvisie om open ruimtes te houden. Die zou er ook moeten komen voor binnenwateren. Ja, bijvoorbeeld een Veerse meervisie vinden wij echt een topprioriteit op het moment. Om zeker te weten dat daar de juiste balans ook blijft bestaan. En dat dus niet alle randen helemaal volgebouwd worden. Maar dat er gewoon een natuurlijke balans is tussen recreatie, natuur en ruimte. Ariane, een hele opsomming, maar ondertussen zijn er 2 dossiers die toch alles zijn gaan bepalen. Stikstof en natuurlijk de Brexit. Wat voor gevolgen heeft dat? Ja, er zijn strengere stikstofregels in de maak. Hè. Iedereen heeft er al van gehoord en wat Nederland ook in de ban houdt. Want door die strengere regels over de uitstoot van stikstof kunnen allerlei bouwprojecten wellicht niet doorgaan. Ja, en dan natuurlijk ja, die Brexit, hè, die Zeeland toch ook wel kansen biedt. Zei bijvoorbeeld D66 in Zeeland een paar weken geleden nog. Want er zijn allerlei bedrijven die op dit moment vanuit de UK naar het Europese vasteland vluchten. Nou zegt D66, probeer ze dan naar Zeeland te halen. En ook de Zeeuwse havens, die kunnen een graantje meepikken. Op het moment dat de traditionele havens waaruit veel op Engeland worden gevaren, zoals Calais en zoals Duinkerke, dat die dichtslibben, dan zou misschien Zeeland in kunnen springen. Maar goed, het woord Brexit, dat gaan we morgen tijdens Prinsjesdag vast heel vaak horen. We gaan turven. Ariane Lafort, dank je wel. Statenleden Peter van Dijk en Vincent Bos moeten opstappen. Dat schrijft de commissie Integriteit van de provincie aan alle statenleden. Mochten de 2 niet op willen stappen, dan zou de provincie andere maatregelen moeten nemen, vindt de commissie. Ze zouden dan moeten worden ontheven uit hun nevenfuncties. De 2 statenleden liggen onder vuur na onterecht ingediende declaraties en beschuldigingen over en weer. Na de ruzie zijn Bos en Van Dijk als individuele statenleden verder gegaan.
Ondanks de overlast van begin dit jaar wil de gemeente Middelburg het asielzoekerscentrum in de stad 5 jaar langer open houden. Tot en met juni 2025. Als voorwaarde stelt de gemeente wel dat de maatregelen die zijn genomen na de overlast worden doorgezet. Het besluit van het college van B&W is nog niet definitief. Op 10 oktober buigt de gemeenteraad zich nog over het voorstel. En het is precies 75 jaar geleden dat Koewacht als eerste Zeeuwse plaats werd bevrijd. Rond 8 uur 's morgens reden op 16 september de eerste Poolse legervoertuigen over de grens. Over de dagen rond de bevrijding is veel informatie bewaard gebleven dankzij de meisjesschool. Het leuke daarvan is dat tijdens de bevrijdingsdagen een van die klassen op de meisjesschool een schriftje hebben moeten maken. Allemaal, al die leerlingen. En daarin hebben ze precies opgeschreven wat ze hier heeft afgespeeld in die septemberdagen tijdens de bevrijding. Kijk, hoera, de moffen zijn weg. Zaterdag 16 september, hier begint dus echt het verhaal van de bevrijding. Dat is toch een geweldig goed dat we al 75 jaar lang van die vrijheid mogen genieten. Dat is geweldig. Het oude gezegde luidt: van ruilen komt huilen. Maar dat geldt zeker niet voor de ruilwinkel in Goes. Ze bestaan namelijk al 12,5 jaar en het wordt er met de dag drukker. Als je het niet breed hebt, dan kan je hier ook kleding kopen. Je kan heel je huisraad kan je hier ook kopen. Andere mensen die het om wat voor reden dan ook niet kunnen betalen, die zijn er zo blij mee. Zijn er ook dingen die hier al 12,5 jaar staan en nog steeds niet geruild zijn? Maar dat, Van u komen ze maar niet af? Bij mij komen ze er nog niet af, nee, inderdaad. Vijf jaar geleden vond een van de grootste verkeersongelukken in de Zeeuwse geschiedenis plaats. Het mistongeluk op de A58, waar meer dan 150 auto's bij betrokken waren en 2 mensen om het leven kwamen. Jeroen Brusset had die dag dienst als coördinator van de veiligheidsregio Zeeland en was net op weg naar Middelburg toen het ongeluk op de andere rijbaan plaatsvond. Ik reed zelfs een 90 km per uur. En ik verbaasde mij dat de auto langs me heen raasde. En in één keer ter hoogte van Goes sta ik stil, in de file. En het is muisstil. Ja, je ziet nog geen 10, 20 meter weg. En en dan sta je dan. Toen ik onder het viaduct stond bij Henkensand, als ik er nog voorbij rijd, dan zie ik mij eigenlijk nog staan. En ik zie me nog naar links en naar rechts kijken. Niks zien. Wel horen dat er heel veel paniek is of veel te doen staat. En op dat moment niet weten waar ik zelf aan moet beginnen, ontstaat er een gevoel in mij van wat voor film ben ik terechtgekomen. Maar uiteindelijk lukt het me om mezelf te herpakken. Heb ik eigenlijk snel contact opgenomen met mijn collega's officieren van dienst. En gezegd, ik wil een spoedoverleg ter hoogte van Henkensand onder het viaduct. En wij gaan overzicht creëren. Op 3 plekken blijken ongelukken te zijn gebeurd. Er vallen ruim 80 gewonden. 2 personen overlijden. Eén daarvan is een brandweerman die het ondanks reanimatie door collega's niet redt. Brusset spreekt die collega's vlak daarna. Ik ben naartoe gegaan en die man ook in de ogen gekeken en gevraagd van hoe gaat het? En nu? Ja, en dan zie je wel wat er met die mensen aan de hand is. En ik heb de vraag gesteld, wat willen jullie? Willen jullie terug? Moeten jullie vervangen? Maar aan de andere kant, hoe dan? We stonden helemaal vast en er was nog veel te doen. Maar wat het knappe is dat zij het dan opgebracht krijgen om te zeggen, nee Jeroen, wij gaan door. En dat hebben ze gedaan. En dat is nog wel een stukje, denk ik van ook mooi. Brusset heeft het ongeluk inmiddels voor zichzelf een plek kunnen geven. Nou, als je de vragen stelt, dan doet het me wel wat. Op zich doet het me niks meer, anders dan als ik bijvoorbeeld voorbij dit punt rijd en ik nog weet dat we hier volop aan het overleggen zijn geweest om de situatie in controle te krijgen, wetende dat hier 2 slachtoffers te betreuren waren, dan denk ik wel aan terug. Het was vandaag niet zo mooi als van het weekend, want er trok vandaag een regenstoring over. Maar gelukkig werd het in de middag wel wat droger. Morgen dan wordt het beter, want met een mix van wolken en zon wordt het zo'n 19 graden. De rest van de week blijft ongeveer hetzelfde en vanaf vrijdag wordt het zonniger en warmer. En de landelijke Ride for the Roses startte en finishte in Goes dit jaar met deelnemers van binnen en buiten de provincie. Zoals bijvoorbeeld deze meneer uit Hoofddorp.
Ja, want jullie komen allemaal uit de omgeving Hoofddorp, komen naar Zeeland om deze rit te doen. Waarom is het zo belangrijk? Nou, eigenlijk een beetje de achterliggende gedachte van de Ride of the Roses toch voor het KWF. En we hebben er allemaal in de familie wel iemand of een kennis die met deze ziekte te maken heeft gehad. Fred zijn vrouw verloren. En zo heeft iedereen natuurlijk wat, hè? Dat dus straks, gevolgd door het uitgebreidere weerbericht. En voor nu nog een fijne avond.